Goedemorgen. Je bent er vroeg bij. Ja, het is nou 4:10 ging de wekker om straks naar de leekplaats te gaan. En ja, dat wordt een mooi avontuur, dus het is waard om zo vroeg op te staan. De meeuwen lachen. Oké dan. Hij is echt heel lekker. Goedemorgen. Goedemorgen. Tegenslagnummer. Het is nummer 2, maar we zijn er nog. Dus, Goedenavond. Zo, goedenavond. Vast in de blubber. Deze wieltje. En hier zit hij dan helemaal, kijk, hij zit aan deze kant zit hij erin gegraven, zie je? Ja, ik heb vrienden. Gered. Yes. Saved by. Mission accomplished.